Geertje Elzinga is activiteitenbegeleidster in het tjenestencentrum Waldrik-Hiem in Warkum. Het tjenestencentrum is een belangrijk moetingspunt voor ouderen. Er worden verschillende activiteiten organiseren. Voor de activiteit van de middag zal Geertje een aantal mensen ophelpen. Wij gaan nu naar de Hosta. Dat is bij Mariënakker. Daar hel ik een mevrouw op die bij ons komt te sjoelen. En we gaan nog naar de Spoordik. En daar hel ik een mevrouw op die hellen wij altijd even op met de auto. Nou, hier zijn we dan bij vrouw Cirkelus. Die zit op de wachtzin in de hal. De meesten komen zelfstandig of rinden of met de fiets. Maar als er meesten je toch graag in willen, of bijvoorbeeld inderdaad met John, dan kunnen wij ze ophellen tegen een lietse vergoeding. En dan, omdat dat of te vier is om hier te komen, of ze weer mobiel net missen, net zo goed om hier heen te komen. Dus dan hellen we ze op. Goedemiddag. Kom maar in, heren. Vrouw Cirkelus gaat graag naar de activiteiten en vindt het erg noffelijk dat ze altijd ophellen worden in. Wij gaan naar het wel, dat ik hier ging aan de school. En als de bingo is. En eens een keer te eten. Maar ja, als je daar ergens in wil, dan moet je wel vrij gaan hier door. Anders kom je nergens meer. Goeie. Kijk er wel uit. Ja hoor, ja. Daar wien we al. Ja, mooi. Nou, ik ben wel een beetje later, maar ja, dat komt ik bij alles. Ja, dat hebben we wel eens telefoontjes tussen terug. Wij doen hier activiteiten voor de 55-plussers. Van meesten hier uit de stad. Die kun je komen voor het activiteitenprogramma wat wij hier aanbieden. Daar ben je net zo'n werk en dan kun je nog eens een keer even praten of zo. En dan je maar bij de doorbroer, je ik niks meer. Het grootste doel is hier de gezelligheid. En dat de mensen hier voor de gezelligheid naar tak komen willen. Een stukje ontmoeting met elkaar. De sociale contacten onderling. En dat is eigenlijk wel de grootste doelstelling. En wij spelen in op de mensen van de mensen wat ze leuk vinden om te doen. Ben er nog liefhebbers die zich opjouwen willen voor de gastendag? Vreed? Ik nog, hè. Minne? Mevrouw de Jong, daar stond ik nog net op. Wil je kom met eten, vreed? Ja. Nou, wij hebben toch dat stukje welzijn wat wij dan doen. Hè? Dat stukje van dat de mensen toch even van huis willen. Dat stukje ontmoeten met elkaar. En de zorg, ja, hè, wij signaleren wel eens dingen. Hè? Er komen hier ook wel mensen die krijgen dan wel thuiszorg. Nou, en als er bijvoorbeeld wat is wat wij signaleren, dan hebben wij wel weer contact met de thuiszorg. Verzorgster Nelly Koenen gaat in Talmastaat in Heegdel bij vrouw Scotanus. Een wat jongere bewoner die het alle dagen zorg nodig had. Ga je lekker slapen? Heerlijk, heerlijk. Mooi. Ja. Je zit al lekker aan een bakje koffie en een sigaretje. Ja, dat eet er ja, bijna. Ja, lekker. Dat Lekker. eet, ja. Ja. Ik wil eerst even zien hoe het met de bewoner is. Wat ze lekker slapen hebben of hoe het met hen is. En nou ja, daarna pak ik het dossier om even te lezen wat er bijzonderheden zijn eventueel. Nou ja, dan hoe luistert even maar de bewoner van, goh, hoe weet je wat hè? En dan begin je maar de zorg te aan. Dus heb ik zin om te douchen, dan wil je gewoon wasken Ja, worden? lekker douchen. Even douchen straks? Ja. Ik ben hier 4 jaar hier. Ik woon net lang alleen. Hier heb je verzorging bij en je drukt er maar op knop. En dan komen ze. Ben je zo vier om te douchen? Ja. Ik heb rode handen. Ja, een beetje gehandicapt. En dan moet je maar rijden. Maar dat valt net altijd mooi. Maar ik heb best zo wel. En ik zei toch, ik ben net hier niet bij de paknees zit niet. Ja, maar ik kan het ja. Nee, hoeft ik net, bij alle tijd. Hè? Ja. Maar ja, ik ken jou hier die een beetje zwaar was. Van de revalidatie. Dat weer dringen. Dat moet net uitvlakken. Dan zouden we eens even zien. Ja. Dat er nog wat warm wetter is. Dat is ik zo. Dus die verzwaring hier is geweldig. Dat ken het beter. Vrouw Scotanus is maar haar 59 jaar de jongste bewoner van Talmastaat. En dat is net altijd lieke makkelijk. Want ik ben al de man zit bij de grote klein. Maar ik ben er vol lief mee, hè?
Ja hoor. Knap je altijd wel weer even vanaf, of net? Dat is zo lekker. Qua leeftijdsverschil is het net heel groot. Dus ik in het begin had ik daar wel moeite mee. Ik denk van ja, hoe vindt zij het om toch mij douche te worden of geholpen te worden. Maar ja, 1-2 keer en ja, dan praat je er even over van hoe vind je dat zelf en nou, dan gaat het vanzelf. En dan krijg ik een vertrouwensband en dan, dan merk je dat niet meer. En hoe draag je die? Die heb ik dubbel. Dubbel? Ja. En mijn man had mijn grootste steun altijd in West. Wij houden een heel soort van elkaar. Wie een heel lieve man. Maar helaas, hij is er niet meer. Ja, maar hij is maar 58 geworden. Hij is zonder kanker. Wij zijn de eerste in Heek die hierin adopteerden. Dat was bijzonder. Maar ja, wij gingen zelf een jonge hand. En die heeft helaas maar hier leeft. Dus ik ga genoeg mooi maken. Dat hoeft net verder blijven. Nee. Ja, maar we zijn goed terug gekomen. Dat straks. Dat straks. Je zei ze altijd bij maatje ervan wat er maar van de maatje is. Nou, ik ben hem altijd maar dankbaar voor. In Elfa Staten in Wietmarsum staat beweging op het programma. Ook voor ouderen is het belangrijk in beweging te blijven om zo fit te blijven. Om het nog aantrekkelijker te maken voor de bewoners wordt het gymnastiekje dien met de putten. Nou, we hebben dus 1 keer in de week hebben we hier gymnastiek voor de cliënten. Jood hebben we een extra project, dat wie dan de peuters die erbij zijn. Goed zo. Goed zo. Ja! We hebben van een mooie beweging hier, mooie bewoners van alle staten en maar de peuterspeelzaal. En ik samen met een fysio heb ik een bewegingsprogramma opzetten. Nou, het is meteen een heel groot succes. Ze is de meesten echt stralen, heel goed samenwerken, bezorgzaam. Ben vond het hartstikke leuk. Kom maar, Bram. Nee, kom maar. Oh, Tim die wil graag gooien. Ja, prima. Goed zo. Hij met ik maar de Ja. Omdat vrouw Siemens maar kwart in Elfa Staten commercieel te weien, had verzwaarster Geeske haar meegenomen om ook te bewegen met de putten. En dat is een succes. Nou, mensen worden er vaak wel heel blij van de peuters. Dus daarom heb ik haar meegenomen en hier maar de gymnastiek met de peuters te doen. Nou, dat vond ze heel mooi, ja. Zit de bril wel goed? Mooi. Ja, goed zo. Nou, we zitten eigenlijk de band zit eigenlijk bij de ouderendeel. En dan gaan ze aan contact zieken eigenlijk. Met elkaar praten, elkaar helpen. En het is hartstikke leuk. Ze nemen eigenlijk altijd paak en beppers, ik moet zeggen. We doen net de moeilijke oefeningen hier. De band moet het ook wel begrijpen en de ouderen moeten het wel kennen, maar beweging. Dus ze gewoon stralen. Ze doen meer dingen wat ze ons net doen. En dan is de gymnastiekles alweer voorbij. Jongens en meisjes, vonden wij het gezellig? Ja! De paakjes en beppers, vonden wij het heel gezellig? In Nijmarienakker in Warkum begint de werkdag voor een van de meewerkers. Ik ben Kobi Veenstra en ik werk hier via Talents in de extramurale groep. Dat betekent dus buiten het huis. Ik ben de meesten in de week thuis en dat is ook huishoudelijk werk voor de meesten. De help in de huishouding is dan wel geen zorg, maar voor een soort ouderen wel een belangrijke dienstverlening. Nou, wij komen dus bij de meesten thuis om de meesten zo lang mogelijk thuis te houden. Dat ze de dingen die ze niet meer kennen, dat wij dat voor hen doen. En op die manier kunnen de meesten nog heel lang thuis blijven, want dan hoe ze hun daar niet meer door komt te maken. Nou, goedemorgen. Ja, goedemorgen. Daar ben we, hè? Ja. Zo. Aankomen bij vrouw de Jong begint Kobi net gelijk met het huishoudelijk werk. Ja, in de week komt weer om. Van de week ik nog bijzonderheden hand. Oh ja, ik ben juist de mensen met de zonnebloem geweest. Misschien je bij. Ja, we komen van de sport en we bij. Als ik binnenkom, bij mij eerst even een praatje, omdat de meesten graag even hun verhaal kwijt willen. En dan begint het gewoon eventjes leuk aan eerste gesprek. Want ja, je komt er elke week, dus je kent elkaar op een geduur natuurlijk ik. Dus dan wist ik nog wel even wat dingen uit. En zonder raam buiten kennen. Hier kijk je nog hollen. Hoe lees je eerst van wat doen we Joet? Wat wil ze graag diend hebben? Nou, dat we Joet dan hoe ze graag de ramen diend hebben, dus dan heb ik eerst voor haar de ramen diend. Mijn man wil je destijds heel graag hebben.
Maar ja, die ben ik dus al vrij gauw die kwijtraken, want die wie ziek. En dan heb ik dus van Peri waarom heb ik dus gordelroos gekregen. Nou, en daar heb ik een heel soort bijwerkingen bij hand. Zodat de SCOBY dus bij mij kwam. Nou, en dat voldocht reuze goed alle jaren. Nou, bij deze vrouw ben ik kom omdat zij toch wat minder waard en het toch net meer helemaal vol kon krijgen om het alles zelf te doen. Want dan komt zo'n andere dingen ik net met daar. Nou, en dan krijg ik een isolement dat meestal lang nog maar met de huishouding bezig wezen moet en dat ze andere dingen, nou, de energie net meer voor hebben. Ja, als ik dan zelf alles het wil, dan kan ik in mijn energie wat van bewaren. Als ik denk, nou, ik wil de vanmiddag bijvoorbeeld even uit, dan hoef ik de mais eerst net meer doen. Nou, wat zou we eerst doen? Wil je haast eerst koffie drinken? Ja. Of zou ik eerst... Zoals eerst een badskippie. Zullen we dat eerst doen? Ja, ja. Hier is het briefje. Even zien. En hier voor 50. Nou, doe ik dat eerst? Dan zet ik wel eens even koffie. Door. Ja? Ja. Na het joelen in Waldrikhiem wordt vrouw Sekles trogeertje weer naar huis gebracht. Ze woont in een van de oerleunwenten in de Hosta, een complex dat bij verzorgingstehuis Marienakker heet. Je wordt met ze gauw naar huis omdat ze besieten verwacht. We hebben in ieder geval even op tijd van de monteur. Want die monteur die komt zo, hoor. Vrouw Sekles woont als haar fjouwen heel hier in de oerleunwenten in de Hosta. Daarom ik toen in het ziekenhuis en eerst net opknappen woon. En toen mochten we hier rennen, want mijn zoon had altijd bij me wennen. Maar die is verleden hier overleden. Dus we wennen hier eerst maar bij. We wennen hier prachtig. Vind je schitterend. Tot hoor een keer. Ja. Doeg. Als vrouw Sekles keertje nog maar correct uitzwaaid had, komt de monteur er al aan. Het personen-alarmeringssysteem van mevrouw werkt net goed meer en dat moet naar schoon worden. Het alarmsysteem is van groot belang voor ouderen, omdat ze op deze manier in geval van nood gauw hulp oproepen kunnen. Goedemiddag. Ik ben van de telecomservice, mevrouw. Ik kom even kijken naar een oproep. Er was een probleempje mee, had ik begrepen. Ik had van de zuster begrepen dat het niet goed werkt. Mag ik even kijken, mevrouw? Mag ik hem even van de pols hebben? Als er wat is, kan je bellen. En dan komen ze. En 's nachts ik. Nou, ik vind het wel goed dat ze op je passie was, hè. En die zuster ben al hartstikke goed, hè. Ik heb het probleem al gevonden, mevrouw. Hij zat niet goed dicht. Daardoor maakt de batterij niet goed contact. Ik zal wel even proberen. Hallo, Harold Willems, telecomservice. Ja, hallo. Hallo. Ik ben even een alarmknop van mevrouw aan het testen. Oh. Oké. Je bent ouder en je begrijpt wel, als je mensen bent, als je ouder bent, hè. Je mag je eronder delen, ja, dat jouwt niks. Je moet het maar nemen, zoals het is. Je kent het af, er is niks van mij, hè. De knop is weer klaar. Ik kan gewoon weer drukken als er wat is. Ja? Oké, dank u wel mevrouw. Tot ziens. Ik heb me nog heel goed vermaakt. Ik heb hartstikke goed beduren nog. Nou, dat is echt een hobby van me. Dat is al je afwachting. En dat is voor iedereen zo, hè? Afwachting. In Talma staat ik Nelly naar vrouw van der Heijden. Ze is al geholpen om van bij te komen, maar had nu nog hulp nodig bij het oerklaaien. Ging je het lekker ontbijt al op? Ja. Mooi. Ja, lekker nou. Dan zal ik jou even helpen met de ontklaaien? Ja, mooi. Mevrouw van der Heijden die heb ik van de morgen het tweede stukje zorg gehad. Eerst weer mijn collega al geweest om haar uit bed te helpen. Dan krijgt ze het ontbijt. En dan rust ze even uit, omdat ze toch wel snel burg is. Dus dan ben ik er om een uur van jochen heen gegaan. Heb ik haar geholpen om verder aan te klaaien. Want ik ken het met Renaat. Dus ze brengen me op bed, ze brengen me vrouw.
En ze brengen me naar de zaal daar. En ze halen me weer bij. Ik ken het wel meer. Ja, mijn verstand is nog goed gelukkig. Daar ben ik dankbaar voor. En je hebt een mooie kleren, al kleren hing je wat je hier aan hebt. Ja, dat dacht ik. Ja, mevrouw Van der Heijden vindt het heel belangrijk om er goed uit te zien. Dus ze krijgt eigenlijk alle dagen skinne kleren aan. Leuke kleren, dit ze zelf uitziet. Beetje creëert, Nou, vind ik. Ja, we gaan naar de koffie. Hè? Nou, we hebben een zaakhand. Mijn man hier voor raziehandel. En dat bestaat al, zijn pakken heet al. En zijn oerpakken, dus dat zit al over de 100 jaar. Dan kan je eerst wel weer even zitten. Ja, en dan die parels even om. Ja, ga er maar even bij zitten. Oh, ja. Dan moet je ketting weer om. Zo, dat eronder, mooi. En de kinderkapjes. Ja. Dit zijn jouw achterkleinkinderen of binnen de kleinkinderen? Nou, het zit de been aan en de beenesbeen. Ik heb 8 been en ik heb 8 kleinkinderen. Nou, als er één geboren waren, dan kregen ze altijd dat van me. En dan joegen ze mij weer een kopje, een jongetje als een tamke. En ik kwam hier voor aan. Dat ziet mevrouw Van der Heijden er weer prachtig uit. Zo, naar lippenstift. En een stukje uiterlijke verzorging vindt ze heel belangrijk. Dus een dagcrème, een handcrème, wat make-up. Het hier er mooi zitten. Want al een beetje nou op peppen nou. Want er zal er niks meer. Nee, dat vind ik prachtig. Je woont naar de koffie, zei je, hè? Ja. Zal ik je dan gelijk maar in de rolstoel helpen? Ik ben wel een broer van mij in Amerika. En daar ben ik wel in geweest. Want mijn man toen die naar leefde, want mijn man is al 25 jaar bij. Maar ik woon altijd een soort vet. En mij is uit de huishouding. Ik woon altijd 1 keer in het jaar uit van huis. Nou, dan gaan we maar, hè? Vrouw Van der Heijden is inmiddels op 90-jarige leeftijd spietig genoeg verstommen. Geeske gaat in Elva staten naar vrouw Katstra. Een vrouw die de hele dag toch zwaar neder had. Oei, mevrouw Katstra. Ja, Geeske. Je ging bellen? Ja. Ik zit aan de wc. Best. En wat wou je? Wou je rennen af in een rolstoel? Hoe gaat het, Joet? Nou, straks goed. Ik heb hem proberen. Ja? En die me weer helpen bij het toiletgang. Nou, de ren gaat heel moeilijk bij haar. Dat wordt ik steeds moeilijker. Dus je per keer van nou, lukt het mij erin of maakt ze in een rolstoel? Nou, die auto zelf ik wel wat aan. Wij moeten dat natuurlijk ook een beetje zien kennen. Heb je erop maar weer uitleggen binnen? Ja? Nou, deze vrouw die krijgt eten van de maaltijdservice en die krijgt 2 keer of 3 keer in de week het aanleveren. Koffie en de thee en het warm eten en alles maakt ze voor haar kleren, want zij kan dus zelf net zelfstandig in het appartement rennen, maar later. Dus vandaar dat we eigenlijk alles bij haar doen wat ze nodig heeft. Ja, nou mag je wel zitten. Ja? Dit dan. Zo. Zullen we hem daar maar even in zetten, hè? Ja. Wel leuk, no? Ja. En yoghurt maar muesli. Nou. Mevrouw. Een zoeker. Dank u wel lief. Jou eerst maar lekker eten. En tot straks. Heel fijn. Wiels vrouw Katstra nog aan het eten is, zie ik het Geeske verst wat benodigdheden van de middag. Vrouw Katstra zal namelijk naar de activiteit van de dag blomskikken. En dan moesten we even een padje meenemen, dus we zitten even in de kast. Dat ja. Die is ook wel leuk. Ja. Nou. Ja. Nou, dus keren er maar in. Nou. Nou kan weer los. Alle weekend worden er verschillende activiteiten organiseren voor de bewoners. Joet is er een soort animo voor het blomskikken. Vooral vrouwen doen er mooi. Succes, vrouwen. Ja. Nou, Zo. Hier rustig aan. Hier is echt nog een prachtig takje.
Ja. Die kan direct wel bij je. Ja. In Warkum is Kobi onderwijs naar de supermarkt van vrouw de Jong. Zij docht juurt wat zwiddere huishoudelijke putjes, zou ze het boodschapje. Nou, voor deze mevrouw doe ik de boodschap, maar omdat ze, in het begin doen ze het wel altijd zelf. Maar nu heeft ze een skofje gehad, dan ging het wat minder. Nou, en we hadden natuurlijk die rare winterhand, daar koos dik ik net op. Dus toen ben ik eigenlijk begonnen om haar boodschap mee te doen. En en dat ze nou de boodschap zelf met doen, dan moet ze te volle heen en weer en ik met de boodschap in de huis in, uit de tas, in de tas, op kassa, in de kar. Dus gewoon te volle handelingen voor haar om dat nou nog zelf te doen. Vrouw de Jong wen het nog heel zelfstandig en kan haar goed al in de redden. Maar toch is ze heel blij met de huishoudelijke hulp die ze van Kobi krijgt. Ja, ik zou het misschien nog wel redden, maar dan zou ik wel werken naar wezen als wat ik nou ben. Ik ben zo verschrikkelijke werk, dat is niet in te denken. Ja, nou, boodschappen ben binnen. Ja. Dus ik op het onderhoud zetten. Zullen we dan eerst nou een bakje doen? Ja, ja? Dat eerst maar, want ik heb ik goed in een bakje. Nou, doen we dat. Die thee is ik al lang voor. De mensen zitten toch heel soort alleen thuis. En heel veel mensen kennen soms ik de deur net uit. Dus ja, een beetje afhankelijk van de mensen die bij hun komen voor een praatje. En dan vinden ze het toch heel gezellig dat ik even voor een praatje kom. Het huis is ook belangrijk natuurlijk. Dat ik alles wel een beetje op orde bloot, maar dat praatje is gewoon heel erg belangrijk voor de mensen. En Kobi heeft familie vrij? Ja. Oh, ja. Dus. Nee, familie heb ik niet. Nou. Ja, dan heb ik boodschapje, maar Dus ik kon net voort verder. Ja. Dan ben je niet met de kleiner heffen zelf. Ja. Ja, ik is Erik net zo volle meer krijgen natuurlijk. Nee, maar ze hebben van die winkels in Snetsvet dat ze altijd voor wat slagen doen, dan hebben we daar maar even zien. Maar ze hebben natuurlijk niks in de kast. Nee. Op een manier. Of zak het en ik dwaan om een bakje koffie en even een gezelligheid. Omdat je door de week ik altijd alleen nog binnen. Nou, dat zal weer. Het best maken. Het is soms wel eens een lange dag en de meeste notkrekkers lezen toen is het de hele toen is die rij. Ik heb er nooit gelest van hand, want ik heb altijd mijn benen om je hand. Ik heb een groot gezin gehad. Dus ik bedoel, dan heb ik er geen last van. Maar ja, dat is nou wel zo. Maar ja, ik zal me toch er iets van maken moeten. Dat zit niet alles op. Want kan we nog eventjes die lampen doen, want dat ken ik net bij. Oh, nee, pak ik die nog even van je meid. Nog wat even. Ik doe eerst oorwerk en dat houdt op. En ik denk, ik wil toch iets met meesken blauwen doen. Dus ik denk, wat zullen ze om je heen zijn? En ze hadden een eigenlijk een beetje inroegelen van, nou ja, dat is eigenlijk wel leuk. Het verzorgende, dat lijkt mij net. Hoe ze net te verzorgen, maar dan helpt ze toch. En dan heeft ze toch dat contactje met de meisjes die ik graag heb. Nije weken in de mensen van zorggroep Tellens. Hoeveel kilometer zit er al op? Elke dag een uur. Ja, ik ken ook een ander mee. Hij fluttert door de kant er weer. Van alle meisjes vind ik het een hele mooie gymnastiek. Oh!